is het een heer of een dame? Het is een heer. Een heer. Het is een voetballer. En dan klein, dan het is zeker Wesley, of niet? Nee. Messi. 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 Rustig. Messi. Rustig. Messi. Rustig. Ja, Wat vrij zeg je moet er dan niks hier? van hebben. Nou, je kent het programma, neem ik Ja, aan. tuurlijk. Waar ziet je zelf van? Hoe kom- Heerlijk. Meerlijk. Ja, ik weet hoe het leed. Ongemeen. Maar dat is zo'n stukje hier vandaan, hè? Ja, dat is een heel stuk. Je ziet je op de fiets van het meel? Nee. Nee. We zijn niet op de camperplaats. Ah, Hier is een Camperplaats. camperplaats. Rustig toe. En we zijn met de camper de onderweg. Meuterweert. Ja. Ja? Ja, ja. Prachtig vrij. goed zich op de plassen daar. Heb je het gehoord, Rudy? Ja, onthoud. Ja, Rudy is ook Ook camper, ja. fervent. Ja. Dat is Ja, een ja, heel mooi mooi. plekje daar. Want de zuster lui langs fietsen, beweging op het water. Dus eigenlijk kan ze gewoon gaan zitten en genieten. Hè. Ja, en even met de fiets erop hoed. Ja. Ja. Even bewegen, hè. Ja. Even de buurt. gekeken wat er in de buurt is. Nou, je was een kerkhof, dus wij gaan even kijken. Het is een oorlogskerkhof. Ja. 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 En gisteren gaat rond de plassen gefietst. Er is nog ergens een omkiekpuntje boven in die berg. Morgen even gezegd. En zo kregen we de tijd om, hè. Niks mot. Hè? Niks mot. Niets moet, alles mag. Ja, zo gaat dat. Juist. Ik zoog, ik had net al even gekeken naar de overkant. En toen zoog ik bioog achterop Los Vagabondos. Ja. Los Vagabundos. Dat ze weer. Ja, heeft dat Frans. iets met het camperen te maken? Ja. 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 De zwervers. De zwervers. Ja. Ja. En we zwerven het ganse jaar door. Maar een beetje vagabond, hij slaapt in een kartonnen doos onder een brug, maar je hebt dan de camper. Nee, we hè? hebben de camper. De luxe uitvoering. Een hele luxe kartonnen doos op wielen. Jawel. Ja, Maar- huisje op wielen. Ja. Maar, oh, dat is, ja, zoals het gelijknamige liedje, hè? Draait je dat ook altijd als je aan het rijden ziet? Nee, dan hebben we meestal on the road again. Willie Nelson. Ja, Rustig. Rustig. alle merktoes. Nee, dat ben ik Nou, niet. ik zal, Ja. dan moet ik ook iets van mezelf met ook delen. Mijn elders wonen permanent in een camper. Die hebben jaren geleden het huis verkocht. En als mijn elders op paard gaan, dan draaien ze altijd Willie Nelson. Ja, zeker. On the road again. En we doen hetzelfde als de elders. We Hier zitten hebben we al ook het huis verkocht. Al 7 jaar waren we in de camper. Hoeveel? 7 jaar. 7 jaar. Alleen maar in de camper. En waarom heb je gezegd van we verkopen huis en haard en... Ja, dat is een beetje gekomen door de klachten eigenlijk van ons. Dat we niet meer de tuin bij kosten haaien en ramen wassen, garage niet. Dat ging allemaal niet meer zo. En dan zoot ze achter de ramen van, is het het, moeten we dit... Ja, toen kwam het idee van camper. Beurtje te kopen in de tuin en camper, weg. En 's winters zitten we in Spanje, Kijk, 6, 7 maanden. kijk. En de rest, toen wordt weer geworden, hè. We hebben naar Noorwegen, Polen, Hongarije, Kroatië. Noem maar op, wordt weer geworden, is gewoon weer. En dat al 7 jaar lang. En al 7 jaar. En dat is rustig. Dat is een rot Ja, leven. dat is echt Dat is een rustig. rot leven, hè, jong. Ja. Dat zeggen we 's morgens als we komen. Ach, wat hebben we een shit leven. hè. Alweer die zon. Dus je rijdt wel een beetje achter het gooie weer aan. Ja, een beetje goed weer. Camper is er weer. Nee, niet sneeuw, Oostenrijk, nee, dat moeten we niet hebben. Meest goed weer. De zon. En even zonder in details te treden qua merken en types en zo, maar doet je het met een heel modern, enorm apparaat? Of Nee. is het Nee. een klein knus? Een klein, toen 3,5 Ja. ton. Oh ja, Gewoon een LMC, een integraal, half integraal. wat betekent dat? Half integraal? Ja, dat zijn die soorten integraal. Hebben ze die grote met die rechte route. En dan hebben ze een alkoof met de bubbel op. Oh, heb je ook een alcohol? Nee. Nee, Die hebben een half integraal. Dus gewoon eigenlijk een groot busje. ja. Ja. En is dat ook... kijk. Oh ja. Zo ziet het eruit. Ach nee. Oh, wacht, ja, haal hem even. Waar is Rudy? Rudy. Achter die. Annemie en Cor. Ja, Ja, ik ga ervan uit dat het tegen Annemie is dan. ja, ik denk Ja, het wel, goed ja.
En anders moeten ze corrie ervan maken. Nou, het ziet er perfect doet. Jo, hè? Ja, is lekker knus en plaats had. En omdat het goed weer achter nog gewoon leven beboeten. Juist, Dus dus, binnen dan heb heeft ze- ze eigenlijk niet zoveel Nee, ruimte, binnenruimte een keer met meer. regen weer dat ze binnen kunnen zitten. Je kunt slapen, je kunt douchen, naar de wc gewoon, alles bij ons. Ja, zo ging het. Waar staat dit voor? Wat is dat Het precies? is een veer. Een veer. Een beetje indianenachtig zo, een beetje cowboyachtig vroeger waren we. Ganse hoes, dat Willie Nelson. Ja, dat is de ultieme Country. cowboy eigenlijk, hè? Ja. Dat is een paar. Hij is nog altijd onder ons, hè, Willie Nelson. Ja, Zou je hem niet En eens live willen zien? ja, jawel. Dat was echt de moeite waard. Want die vroeger zongen die met de Highwayman, hè. Dat was, wie was daarbij? Chris Christofferson. Oh ja. Wie had een ene nog? Johnny Cash. En dat was Willie Nelson ook hier. Beetje zoals later de Traveling Wilburys met Roy Orbison. Ja. Die hebben dat later ook gedaan, hè. Ja. Maar is de veer dan ook een beetje symbool voor Vrijheid. de eenzame cowboy die... Ja, de wereld intrekken, vrij, landleven, hè. Ja, dat is mooi. Deze heb ik ook al weken lang. Annemie, heeft ze de camper ook een beetje ingericht als woonkamer? Jazeker. Ja? Er gingen er niks in ophangen. Zei het je van tevoren? Van tevoren Zei je wie er van nu tevoren. was. Wie er nu was. En dan komt één dingetje. Ja. En hoe kan ze scheten, dat hebben ze altijd prijs. Ja, dat snap ik gewoon, ja. Een stukje hier, een bloempje daar, een pleetje. Ja. Dat heeft ze volgens Mick Dukker gezegd, of niet? Of verzint ze dat nou ter plekke? Shit, altijd prijs. Ja. Scheelt altijd. Nee, we rijden ons woonhuis vroeger, dat wordt hetzelfde, dat zeg ik dat ook. Ja. Je kent ze echt scheten, dat hebben ze Ja. altijd prijs. Ja, een sheetroom. Druk, Een gewoon sheetroom, druk, maar nou dat is met... gezellig. Ja, het moet gewoon gezellig zijn. Hè. Vroeger wie we gekocht hebben, heb ik nu gekocht, de camper. En ik zeg, niks erin hangen, niks plekken, want mocht ze me nooit verkopen, dat moet altijd netjes blijven. Ja. En dan, het is die hoeskamer. Ja. Het is die woonkamer en dat was vroeger ook altijd gezellig. Pleitjes, tierlantijntjes. Maar heb je ook want ziet je ongeveer dan? Vaste? Ja. Wie doet je dat dan met als je onder rood ziet? Kanaal digitaal. We hebben een schotel erop, televisie. Dat is Beentjes gewoon open. omhoog en kieken maar. Ja. Maar wie zit dat toch niet meer op de schotel? Ja? Kanaal Kanaal digitaal. digitaal, jazeker. Oh. Of niet? Alleen ook. Jawel, alleen ook. Ja, we zijn bij Join geweest. Ja, die zijn, Ah, kijk! die zijn bij... Ja. Die zijn Vita. Ja. Dan weet ik niet of het bij Kanaal digitaal zit. Tuurlijk niet. wel. Hè. Limburg Weet ik werd wel. erbij. Hè. Ja. Hey, en dan zit je 7 maanden in Spanje. Ja, Zo gaat. Ja. Weer goed, dus tuurlijk. Ja. En rijd je dan door ook rond? Of zit je dan door? Ja. Nee, gans rondrijden. Op de Spanje kent je wel van voor tot achter dan zo. Beetje- was nog lang niet. Maar Ja? er zijn er zoveel plekjes. Meestal zitten we aan de kust, binnenlandje, kust, binnenlandje. Binnenland dwars door, of de Pyreneeën, Spaanse Pyreneeën. Heel Spanje. Ja, dat is echt mooi. Binnenlanden van Spanje is mooi. En doe je ze maar met haar. Nu doe je ze maar En met. mensen gaan altijd met. Niet op het einde van ander, maar gemak, Cor zei het al, geen stress. Nee, Maar soms zijn er mensen die zeggen dat, maar dan denk ik toch van ja, zal dat nou wel kloppen? Maar je mag Het op mij klopt. echt een zeer relaxed indruk. nee, Zeer verhoog. er moet niks. Ik moet niks. Jawel, loesteren naar de man. Ja, hier de man. Loesteren naar de man, hè. Ja, Nou, er is niks meer. en dat uit ook. Dat is gek. Als ze er ook zien. Nee, we komen heel goed met een voor weg. Ja, we doen het al 7 jaar samen, dus... Hey, en dat was niet eens deze van Kinger of zo, van waar begint je aan en... Nou, Die zei je allemaal van, als ik er zin in heb, ik wil het doen. Dus neem eens steeds terug ga je neer of gezakt, moet niet doen. Nee, ja, dan moet ze ook erbij komen. ja, dan deden we juist. Dat deed Vertjus. Ja. Nee, dat gaat helemaal goed. En we zitten al zo lang bijeen, 7 jaar, in dat klein vertrekje. Gaat ook goed.
Maar ja, je zit ook meestal boete, hè? Huurde ik net. Ja. Ja, maar de kind ook niet kunt schrijven en zo gaat, hè. En ruzie maak ik je dan niet eens. En wie lang kent je elkaar, überhaupt? 15 jaar. 15 jaar zeg ja. 15 jaar. Ja. Dus je ziet niet elkaars eerste... Nee. We zijn allebei gescheiden. Vroeger. Veel geleerd van het leven. Ja, en daarom gaat het zo goed nu, denk ik. En dat je ook goede lessen geleerd hebt. Ja, van de foto Denk ik leersen. wel. hè. Van de foto leersen. Nou, En je hebt de taken ook goed verdeeld als je onder rood ziet. Ja. Rijdt je allebei bijvoorbeeld? Ja. ja, we kunnen allebei rijden.